Op kleerjochterdij, om 11:04 middags, wordt het famke onvallen. Gebeurt al een keer onder spoorstitten bij een drukke kruising met een spooruitgang. Het slachtoffer komt van Squalle, wat zien Ian toch een bekende met de fiets omvierskopt wordt. De dierder snijdt daar vervolgens met een mes uit de buik. Het meisje is gelukkig niet ernstig gewond geraakt. Ze heeft wel een wond op haar buik, maar ze is niet heel ernstig gewond. Maar ze is hier zeker heel erg van geschrokken. Ja, dus het is ernstig en we pakken het ook natuurlijk serieus op. Omdat het slachtoffer de dierder ken, wordt ze kwart na de onval oppakt op zijn wenadres. Waarom de jongen het famke mishandelen had, is nog net duidelijk. De politie is op zoek naar het zoeken om het verhaal helder te krijgen. Opvallend genoeg gaat net iemand melden en dat wil ze hem al een keer aanspelen midden op een dij op een drukplak in de stad. Er schijnt ook een vrouw geweest te zijn die na het voorval gestopt is en haar gevraagd heeft hoe het met haar ging. Dus we willen heel graag dat die vrouw contact met de politie opneemt. Maar ook andere mensen die het hebben zien gebeuren of die iets verdachts hebben gezien, graag contact opnemen met de politie. Het slachtoffer had wel naar het ziekenhuis West. Behandeling voor haar verwoenings wie net nodig.